Wat is een goede songtekst? En hoe schreeuw je die? Maar liefst 31 deelnemers hier naar haar opjong voor een training. Joet in muziekcentrum Neushoorn in Ljouwert. Ik was zo'n weekend een hele goede dierbare vriend van hem. Die had hem zelf te kwadien. Okay. Die muzikant wie je bij mijn band ziet, maar ik al een koelmat zien hier. Idealen binnen mooi. Fjouwe professionele schreeuwers gaan met haar aan het werk. Want tekstschreeuwen kun je leren. Hij leeft voor haar zien bisten. Het is in die zin minder mysterieus als dat de meeste mensen denken. En hoe meer er stinkt dat het heel mysterieus is, hoe lastiger het wordt om dat veske uit te krijgen. Dus ik probeer gewoon een beetje dat mysterieuze eruit te halen. Het is ook om er zelf weer wat van te leren. Het is, je hebt met verschillende mensen, je zit van jong tot oud zit hier. En iedereen is met muziek bezig en iedereen doet dat op zijn eigen manier. En dat vind ik toch wel heel interessant. En vooral ook met streektalen, met het stelling was prachtig om dat te horen. Het doel is professionals en amateurs bij elkaar brengen en in de eigen taal nieuwe muziek te ontwikkelen. En liefst ik nog meedoen aan Lied, het Frieske Songfestival. Een heel leuk initiatief. Ik mag dit graag doen. Ik vind het prachtig. Is schreeuwen van Lied kan nog, want 1 april.